weet niet of als ik het sowieso al gelezen heb voordat ik het had gelezen. Want ik wou alleen jou laten weten van, oh kijk, weet je wel, van ze heeft het over... Hi. Ja, praat maar rustig door hoor. Ja, dat is Ruben Koets. Dus alles even een film. Even een keertje mee. Er staat de Revolution serie. Over deze om er nog video in te praten. Ja, op ons kanaal natuurlijk. Revolution. Hey, doe jij dat maar, dan doe ik hier beginnen. Zo, daar zijn we dan bij Zena, bij Gijs, in de bakboutique. Er staan dummies. Zo, flinke ballen jongen. Sagita van Thor. Ja zeker, die hebben we ook op ons kanaal. Kijk eens. Ketjes. Allemaal leuke potjes. Pijltjes, zeg maar. Ah, de winkel is echt mooi aangekleed. Leuke vuurwerkwinkel. Daar hebben ze de Modus-serie. Pollen. Kijken en zo zit het totaal nog 170 euro. Allemaal potjes. Dan door een bakkie. Topspel. Staat erop. 144 slots, 99 euro. 36 slots. Kijk. Wees slim, draag een vuurwerkbril. Nou, dat ziet er goed uit. Ja, die bril dan. Zo steekt je vuurwerk op. Zena event. Aanvulling. Kijk, Ragnarok serie. Loki. Peter Geuze. Ja, en potten geen gebrek hoor. Heel veel variaties, heel groot assortiment. Hydra serie, 90 shots. Ja, dat zijn topserie. Zo, we werden eventjes gestoord. We werden gebeld. Boven die top, de klik. Erg mooi. Kun je zelf een cake samenstellen. Met allemaal losse delen werkt dat. Links serie. Van die fonteinen. Altijd leuk. Cobra Wire uit Polen staat erop. Nou, dat kun je vergeten hoor. Los Diablos, hele mooie single shotjes. 6 stuks, 14,50. Hercules, 20 shots. Witgaard. Valhalla serie. Hier worden de cakes. Allemaal pijlen, allemaal verschillende pijlen. Hier kun je ook bestellen als het heel erg druk is. Als je hier ook nog bestellen ook hebt. Aan versiering geen gebrek. Overlang een trakken. En Chinese rolletjes. En natuurlijk graffiti. Hier nog allemaal dingen van vuurwerk. Klassificaties en wat vuurwerk is. Als je zin hebt in een bakkie, kan hier ook. Natuurlijk wel weggooien in de prullenbak. Er staan wat grotere cakes. Zena Event. 50 shots, 65 euro, 70 shots. Heb je een blaadje ingeleverd? Nee. Oh, dat kan we. Ja, zeer heftig. Ragnarok, Evenbox. Hier zijn ze ook gestalkt. Die LVT loopt overal achteraan. Verdorie, heb je hem weer. Ruben Koet. Man. Shorttime pakket. Ja, voor mensen die 50 euro te besteden hebben. Leuke pakketjes samengesteld. Een slijmbal. Ja, nee, maar dat is toch zo. Mooie crackling cake. Hoezo is het niks? Dit zeg je naar buiten is niks en dan zei je slijmbal. Schijtigheid man. Dan krijg je korting hier. Huh? Ja. Wie? Ja, dit is de man van de korting. Wil je korting? Ga naar zijn website. Krijg je gratis pakje toffees. Juist, allemaal doen. Alsjeblieft. Zo ja, dat is Ruben jongens. Korting. Ja, korting. 4 potjes voor 20 euro. Dat zijn kleine potjes wel. Het is oktober. Disco Dit al Flash. de kerst weer. Erg leuk. De kerstboom bestaat al. 5 bakjes natuurlijk. Rookstaafjes, 3 minuten, 5 euro per stuk. Turning Sun, dat ziet er wel goed uit. Hele grote draaizon. Volgens mij ook op de trofee. Mooi spul. Voor kringkrikkers. Snipper ook goed. Draadmat. Met de bloemetjes. Er moet trouwens nog eentje bij. Ik krijg er nog zo eentje. Romeinse kaarsen. Hindoe-matje. Hindoe 4000. Er liggen hier nog knallers. Zenatunder, gekke de mammoet. Short.
Widowmakers, Blast, zelfkijkers, nitraatmaat. Ja, je ziet het. Heb je pen en papier bij? Veel om op te noemen. Super Centipede. Pianootjes. Wat zeg je? We blijven weinig van over. Ja, die is mooi. Ja, in de winkel van Gijs heb je ook het Gijspakket. Krijg je al die pakjes. Allemaal die hier op het lijstje staan. Voor 45 euro. Deze 90 knallers voor 25 euro. Kijk je deze knallers. Deze is beter en die zitten ook meer. Achter de balie heb je de grotere cakes. Over een 100.000 klappen. Nou, deze mag niet meer verkocht worden, dus je ziet hetzelfde als dummy. Kijken. Nou, de hele Revolution serie. 25 shots, 12 stuks. Allemaal series. Zo niet, even kijken. Wat Heb geleek jij daar genoeg erop? aan die kleine meuk allemaal? We beter net andersom kunnen doen. Stalk is die jongen ook echt. Overal gooit hij ze neer. Vervaling. En gaat hij nog zelf filmen ook. Ja. Kijk, daar gaan we sloofje, LVT. Hey, jongens. Wilfried! Hoi. Lopen jong! Ik ben Wilfried Diels. Nederlands Vuurwerkmuseum is natuurlijk ook hier geweest. 31 december is mijn snipperdag. Tot de volgende keer. Kleine maatje heeft hij niet.